En nee, dan kijkt ze niet meer toe. L11 Alarm! Blij dat ik leef, ik ben zo verleefd. Hey kamerad, bonus gaat de kloekje, verrek ik in de bommer van het gas. Shelle piep. Oh, ja la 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 la, ja la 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 la. De laatste stralen van geluk, duizend lampjes die gaan dan. Al heel de spassels op de been. Godsamme Roy. Dat zit wie was in de familie. En dat is de meer. En nee, dan kijkt ze niet meer toe. Dan gaan we op mijn Willy, kom met de vastelovend troet. Kom met de vastelovend troet. We hebben stemming in de boel. We hebben ze maar niet opgelet, hè? Ik weet niet wat ze voor de frituur hebben. Ja. Goed zo. Wat dat? Maar, wat hebben we gewonnen? Een speltje. Oh, ja!